En we hebben deze afgelopen 3 weken hebben gesproken over dat genade de kracht is tot verandering. En die genade die werkt in ons. En die verandert ons van binnenuit. En verandering en gedrag, dat heeft te maken met bepaalde overtuigingen die je hebt. Nou, laat ik iets delen als voorbeeld in mijn eigen leven. Ik had altijd de overtuiging dat ik de man van staal was. Dat ik nooit rugklachten zou krijgen. Weet je, mijn moeder zei altijd, Remco, pas nou op hoe je tilt, door je knieën gaan. En mijn vader had een tapijtenzaak. En als jonge jongens hielpen we mijn vader. We hebben de zwaarste tapijtrollen getild. En ik voelde me echt die stoere bink. Ik dacht van, ja, weet je, ik ben een tiener, maar ik kan die rollen echt wel tillen, weet je wel. En ik keek altijd een beetje op tegen mensen die dan heel voorzichtig gingen tillen. En dat zag er ook niet uit. Dat ziet er toch niet uit als je zo gaat tillen. Het ziet er toch niet uit. Je kon zo naar achteren. Helemaal niet stoer. Weet je, dus ik was een aantal jaar geleden was ik case manager ziekteverzuim van een groot bedrijf. Meander Zorggroep heet dat hier. En we kregen een laptop van de zaak. Nou, en ik kon kiezen wat ging ik doen om die laptop in te vervoeren. Ik heb het even meegenomen. Ging ik een rolkoffer. Mijn laptop in mijn rolkoffer. Ziet er wel interessant uit, hè? Zo, hallo, ik ben een case manager en kom je met mijn rolkoffertje en kom eventjes helpen. Nou, ik vond dat er niet uitzien. Ik had echt zoiets van, kom op, ik ga toch niet in een rolkoffer, hé. Weet je, ik had collega's en die hadden allemaal een rolkoffer. Ook een mannelijke collega. Die zag er veel groter uit als ik. En ik had zoiets van, niks rolkoffer. Ik wil gewoon een laptop in een tas. En ik loop er gewoon mee rond, of ik doe hem zo, weet je, dat ziet er gewoon allemaal veel cooler uit, toch? Van, hey man, I'm your case manager, ik ga even ziekteverzuim oplossen. Nou, en op een gegeven moment, dat was mijn overtuiging. En op een gegeven moment kwam ik bij de auto, en op een dag, toen smeet ik zo mijn tas zo op de achterbank. En in één keer zei mijn rug, krak. En ik kon helemaal niks meer. Ik stortte helemaal in. Maakt niet uit hoe groot je spierballen zijn. Als je rug ermee ophoudt, ben je een kleine jongen. Die huilt om, die schreeuwt om zijn moeder. Maar mijn moeder was er niet. En op dat moment dacht ik, ja, mama had gelijk. Al die jaren had mama gelijk. Maar ik was er niet van overtuigd. Ik had zoiets van, kom op man, ik ben een gezonde knul. Mijn rug, dat gaat allemaal goed gaan. Maar ja, ik met moeite naar huis. Pijn en moeite. Ik heb weken op bed gelegen. Naar de bedrijfsarts, ziek gemeld. En op een gegeven moment zegt de bedrijfsarts tegen mij, ja Remco, je kan weer voorzichtig gaan beginnen, maar jij moet een rolkoffer. Rolkoffer? Datgene waar ik altijd zo me tegen verzet had. Maar nu was ik overtuigd dat ik een rolkoffer nodig had. Omdat ik gemerkt had wat voor pijn het kon veroorzaken op het moment dat ik met mijn trotse houding alleen maar dacht, nou ja, weet je, ik heb dat niet nodig. En zo is het ook in ons leven. We kunnen door bepaalde overtuigingen die we hebben, kunnen we bepaalde keuzes maken. En uiteindelijk kunnen die pijn veroorzaken. En verandering vindt plaats op het moment dat je zelf overtuigd bent dat iets niet meer goed voor je is. Want wat is verandering? Verandering is met iets beginnen te doen wat je voorheen nooit wilde doen. Dat is echte verandering, toch? Ik bedoel, kijk, Kanye West, deze week heel erg in het nieuws. Ik weet niet of jullie hem kennen. Maar hij heeft een gospelalbum uitgebracht. En heel veel mensen hebben zoiets van, is dat echt zo? Is die echt veranderd? En gisteren hoorde ik een interview en dan vroeg iemand, ga je dan nog steeds die oude raps doen? Met die hele smerige teksten. En hij zei nee. Als je eenmaal, en dan nam hij het voorbeeld van Apple. Als je eenmaal een iPhone, de nieuwste iPhone hebt gehad, dan ga je niet meer met zo'n oude iPod lopen. Hij zegt, ik zal nooit meer die teksten rappen, want ik ben veranderd. Er is iets gebeurd in hem, waardoor hij in één keer iets waar hij zich altijd tegen verzet in één keer nu gaat doen. Of hij gaat stoppen met iets wat hij voorheen niet wilde en wat hij nu wel doet. Dat is echte verandering. Ja, jongelui. Misschien zit je hier omdat je moet van je ouders. Kan. Maar er kan een moment komen in je leven dat je wilt gaan naar de kerk.
Zoals in mijn leven is gebeurd. Ik wilde ook nooit mee. Ik moest altijd. Totdat ik een ontmoeting met Jezus kreeg en in één keer veranderde mijn moeten in willen. Mijn oudste dochter Naomi kwam van de week naar me toe en zegt: pap, wat is het rekeningnummer van de kerk? Nee, waarom moet jij het rekeningnummer van de kerk hebben? Ik wil mijn tiende overmaken. Oh, oké. Okay. Ik heb geen moment met mijn dochter gehad over tiende of gezegd dat moet. Maar het komt uit haarzelf. En dat is blijvende verandering. Blijvende verandering gebeurt als er van binnen in jouw hart iets verandert. Blijvende verandering vindt niet plaats door moeten. Of dat je bang bent voor de gevolgen. Nee, blijvende verandering vindt plaats uit de overtuiging van je hart en vanuit liefde. Dat geeft blijvende verandering. Dus mijn stelling vandaag is: verandering komt vanuit een overtuiging van binnenuit en niet vanuit iets wat van buitenaf wordt opgelegd. Verandering, blijvende verandering in je leven gebeurt als je iets gaat willen en niet als je iets gaat moeten. Religie zegt: je moet dit, je moet dat, je moet zus, je moet zo. Relatie zegt: ik wil dit, ik wil dat, ik wil zo. Waarom? Omdat ik van God hou. Heel veel mensen, als ze horen je bent christen, en zeker als je jong en christen bent, dat zullen jullie waarschijnlijk ook wel kennen, dan moet je zeker heel veel, hè? En dan mag je heel veel niet meer, hè? Ja. Nee. Ik wil bepaalde dingen niet meer. Weet je, en dat is iets heel anders. Maar de wereld heeft een bepaald beeld van hoe religie is. Religie is alleen maar over moeten en niet mogen. Maar daar heeft het niks mee te maken. Nou, laat me je meenemen naar een man en die man heet Zacchaeus. Oh ja, de titel van mijn preek is: niet omdat het moet, maar omdat ik wil. Oké. Okay. Niet omdat het moet, maar omdat ik wil. Ja. Jullie dachten allemaal kan, natuurlijk. Kan ook, natuurlijk. Maar Zacchaeus was een man. En laten we daar eens over lezen. Een man die ontzettend veranderde. Eerst even een slokje water. Jezus ging naar Jericho en trok door de stad. Er was daar een man die Zacchaeus heette. Een rijke tollenaar. En een tollenaar is iets als een belastingambtenaar. Hij wilde Jezus zien om te weten te komen wat voor iemand het was. Maar dat lukte hem niet vanwege de menigte, want hij was klein van stuk. Daarom liep hij snel vooruit en klom in een vijgenboom om Jezus te kunnen zien en wanneer hij voorbij kwam. En toen Jezus daar langs kwam, keek hij naar boven en zei: Zacchaeus, kom vlug naar beneden, want vandaag moet ik in jouw huis verblijven. Zacchaeus kwam meteen naar beneden en ontving Jezus vol vreugde bij zich thuis. Allen die dit zagen, zeiden morren tegen elkaar: hij is het huis van een zondig mens binnengegaan om onderdak te vinden voor de nacht. Maar Zacchaeus was gaan staan en zei tegen de Heer: kijk, Heer, de helft van mijn bezittingen geef ik aan de armen. En als ik iemand iets heb afgeperst, vergoed ik het viervoudig. Jezus zei tegen hem: vandaag is dit huis redding ten deel gevallen, want ook hij is een zoon van Abraham. De mensenzoon is gekomen om te zoeken en te redden wat verloren was. Nou, tot zover dit verhaal. Een bekend verhaal. Eerst even een beeld. Zacchaeus was dus niet alleen maar tollenaar, belastingambtenaar, maar hij was hoofd van alle belastingambtenaren. Dus hij had mensen voor hem werken die, nou, een beetje een vergelijking zou je kunnen maken met NSB'ers in de tijd van de oorlog. Hij hulde met de vijand. Hij was gewoon een landverrader. Hij deed zijn eigen volk geld aftroggelen voor de Romeinen. Nou, je kunt je voorstellen dat deze man niet geliefd was. Dat hij gehaat was. En deze Zacchaeus, die dacht maar aan één ding en dat was aan zichzelf. Om zichzelf te verrijken. En daarvoor ging hij over lijken. Weet je, was hij gewetensloos. Zo'n man was het. En hier lezen we over een ontmoeting met Jezus, wat uiteindelijk resulteert in een complete verandering. Nou, hoe is die verandering tot stand gekomen? We hebben dit boek hebben wij behandeld afgelopen 3 weken. Genade, de kracht voor verandering. En ik heb de laatste hoofdstukken heb ik behandeld. En daar haal ik drie lessen uit. Dus 3 redenen waarom wij veranderen. En 3 redenen waarom Zacchaeus hier veranderde. Nou, en de eerste reden,
dat is hoe hij naar Jezus keek, veranderde. Dat is het eerste. Dus degene die notities maken, hoe je naar Jezus kijkt, moet veranderen. Wat is de overtuiging die je hebt bij God? Welk beeld heb je van God? Zacchaeus, welk beeld had jij van God? Ik denk dat hij een beeld van God had van een God die mij niet meer moet. Ja, ik heb willens en wetens een levensstijl gekozen waarin ik mensen uitbuit. Mensen veroordelen me, mensen wijzen me af. En ik weet wat de wet zegt. Ik weet dat de wet zegt, gij zult niet stelen. Dus God zal mij afwijzen. God zal mij veroordelen. Je weet het verhaal, hij klimt in die boom als Jezus voorbij komt. En uitgerekend onder zijn boom stopt Jezus. Dat is geen toeval. Nee, Jezus had een goddelijke ontmoeting gepland met deze grootste zondaar van de stad. En vandaag heeft Jezus ook een ontmoeting gepland met meerdere van jullie hier. Je bent hier niet toevallig. Jezus is hier gekomen om je vandaag te ontmoeten. En Jezus nodigt je uit. Jezus kijkt omhoog en zegt, Zacchaeus. Hij kent de naam van Zacchaeus. Dus dat is al de eerste mindblowing ding van, God kent mij. Hij kent mijn naam. Ik doe ertoe bij hem. Ik ben belangrijk voor hem. Hij kent mijn naam. En dan zegt Jezus, ja, kom uit die boom, want ik wil bij jou thuis vandaag komen en ik wil bij jou eten. Een uitnodiging. Jezus wil bij mij thuis komen. Zou je verwachten dat Jezus, de Zoon van God, de Messias, even die man in die boom een lesje zou leren? Kijk, dat is nou een voorbeeld van een grote zondaar. En zoals hij is, zo moeten jullie dus absoluut niet worden. En Zacchaeus, kom uit die boom. En ik ga jou even flink de waarheid vertellen. Wat jij al die mensen in de stad hebt geflikt, dat kan echt niet. Je woont misschien in een hele mooie dikke villa. Maar dat is allemaal ten koste van weduwe en wezen. Schaam je, Zacchaeus. En bekeer je. Je weet wat de wet zegt. Je zult niet stelen. En op het moment dat jij mij nu op je knieën zegt, ik zal nooit meer stelen, dan kom ik bij je thuis. Eerst wat berouw hebben. Zacchaeus niet te blij doen. Weet je, wij vinden het een mooi verhaal. Zacchaeus blij en Jezus blij. Maar het was mooi, behalve als jij erbij was en je was niet Zacchaeus. Ja, als jij degene was die beroofd was door deze Zacchaeus. Als jouw moeder uitgebuit was door deze man. Als van jouw centen hij woonde in zijn dikke villa met zijn grote zwembad. In de buitenwijk van de stad. Dan was het minder mooi. Er waren heel veel vrome joden die de wet goed hielden. Die niet steelden. Die eigenlijk veel meer een bezoekje van Jezus verdienden, toch? Hé, waarom gaat u bij die dief? Ik heb nooit iets gestolen. Ik heb het altijd goed gedaan. Waarom komt u niet bij mij? Maar Jezus koos heel bewust om bij Zacchaeus langs te gaan. Waarom? Hij wilde iets duidelijk maken. Want Jezus was gekomen om te laten zien wie de Vader was. En de Joden hadden een verwrongen beeld van God gekregen. En met allemaal regels en bepaalde wetten, weet je, hadden ze God op een afstand gezet als een boze God die eigenlijk alleen maar wilde veroordelen en wilde straffen. En Jezus kwam om een heel nieuw beeld van God neer te zetten. En het was mindblowing. En Jezus had problemen met de mensen die geloofden in verandering van buitenaf. Dat waren de fariseeërs, de schriftgeleerden, religieuzen. Die verzetten zich tegen Jezus. Maar Jezus wist, echte verandering begint in het hart. Echte verandering is hartsverandering en niet gedragsverandering. En het eerste wat moest veranderen in Zacchaeus was, hoe keek hij naar God? En Jezus openbaarde wie God was. En weet je, dat is een mooie tekst die we kunnen lezen. Waarin we zien hoe dat in zijn werk gaat. 1 Johannes 3 vers 2. Maar we weten dat we aan hem gelijk zullen zijn. We weten dat we aan hem gelijk zullen zijn wanneer hij zal verschijnen. Want dan zien we hem zoals hij is. En dan kan je natuurlijk denken, oké, dat heeft misschien met de wederkomst te maken. Ja, tuurlijk, als Jezus terugkomt, dan zien we hem zoals hij is. Als we onze laatste adem uitblazen, dan zien we hem zoals hij is. Maar ook in dit leven wil God laten zien wie hij is. Want een ander woord voor verschijnen is ook openbaren en zichtbaar worden. Dus echte verandering komt, we gaan aan Jezus gelijk zijn, pas als we zien wie Jezus echt is. En soms is ons beeld van Jezus
ook verwrongen. Soms hebben wij ook een beeld van een God in de hemel die op afstand is. Die alleen maar bezig is met de grote wereldproblemen. En die alleen maar bezig is en aan het wachten is op het moment dat jij een fout maakt, hè, om jou daarop te wijzen. Dat we zo'n beeld van God hebben. Maar Zacchaeus had zo'n beeld van God, maar hier zijn hele referentiekader wordt omvergeblazen. En Jezus die veroordeelt hem niet. Nee, Jezus die wil bij hem thuiskomen. Sinds wanneer veranderen mensen door afwijzing? Sinds wanneer veranderen mensen door veroordeling? Dan gaan mensen alleen maar veranderen uit angst. Angst om geaccepteerd te worden. Angst om niet naar de hel te gaan. Angst om dit, angst om dat. Nee, echte verandering vindt niet plaats uit angst, maar uit liefde. Verandering uit angst is tijdelijk. Verandering uit liefde is blijvend. De Bijbel zegt, weet u niet dat zijn goedheid, Romeinen 4 vers 2b, u tot inkeer wil brengen. Zijn goedheid, zijn genade, zijn liefde. Als je dat gaat proeven, als je hem gaat zien zoals hij is, goed, liefdevol, trouw, genadig, zonder veroordeling, dan kom je tot inkeer. Dan kom je tot inkeer. Het tweede, wat moest veranderen bij Zacchaeus, is hoe kijk je naar de zonde. Weet je, ik denk dat Zacchaeus keek naar de zonde en dacht van, weet je, hij was een klein mannetje. Misschien was hij vroeger altijd wel gepest. Misschien moest hij wel altijd harder zijn best doen om gezien te worden. Ja, het kleine mannetjesyndroom. En moest hij compenseren. En uiteindelijk, weet je, had hij een manier gevonden. Heel veel geld verdienen. Rijk worden. En op een gegeven moment ben ik misschien nog klein, maar mijn portemonnee is niet klein. Mijn huis is niet klein. Mijn zwembad is niet klein. Mijn aantal vriendinnen is niet klein. En nu jullie. Wat praten jullie nog? Huh? Ik mag misschien klein zijn, maar jullie zijn nu wel bang voor me. Op zijn minst respecteren jullie me nu. Voor Zacchaeus was de zonde, hebzucht, stelen een manier geworden om succesvol te zijn. Om iemand te zijn. Dus hij haalde er zijn waarde uit, zijn identiteit uit. Dat was zijn overtuiging. Zolang ik maar veel geld heb, zolang ik maar rijk ben, dan zijn de mensen bang voor me en nemen ze me serieus. Dat was zijn overtuiging. Wilde Zacchaeus veranderen, moest zijn overtuiging veranderen. Wil je overwinning halen over de zonde, dan moet je de zonde zien zoals die werkelijk is. Niet de verboden dingen die God verbiedt, zodat jij een miserabel rotleventje hebt en dat je er helemaal niks meer, nergens meer van genieten. Ja, als je dat denkt over de zonde, ja, natuurlijk wil je blijven zondigen. Maar als je de zonde gaat zien als iets wat je leven kapot maakt en verwoest en de levens van andere mensen kapot maakt en verwoest, hey, dan stop je ermee. En hier in de aanwezigheid van Jezus begon Zacchaeus in één keer te zien wat voor effect de zonde had op zijn leven. Hij was helemaal alleen. Hij kwam alleen te staan. Hij had leren leven met de afwijzing en de veroordeling, maar hier, Jezus kwam in zijn huis. Hij had zich al schrap gezet op afwijzing, op de afwijzing en de veroordeling van Jezus, maar in plaats daarvan kwam Jezus met liefde. En hij nam zijn discipelen ook mee bij hem thuis. En voor het eerst besefte hij hoe eenzaam die was. Hij mocht dan wel heel veel geld hebben en een groot huis, maar hij zat er in zijn eentje en hij was eenzaam. Hij was geïsoleerd. En hier voor het eerst, door de liefde van Jezus en dat zijn discipelen bij hem thuis zijn, beseft hij wat de zonde heeft veroorzaakt in zijn leven. Het heeft hem kapot gemaakt, het heeft hem eenzaam gemaakt. En in één keer begint hij te zien wat die andere mensen heeft aangericht. Er veranderde, een kijk op de zonde veranderde en hij maakte een verandering in zijn overtuiging door. Met als gevolg dat hij op een gegeven moment opstaat en zegt, Heer. Hij noemt Jezus zijn Heer. Met andere woorden, punt 1, zijn kijk op Jezus is veranderd. Hij noemt hem zijn Heer. En daar begint verandering bij. Dat je Jezus je Heer gaat noemen. En dat je weet, hey, hij is gekomen naar deze wereld om mij te redden. Om mij te verlossen. Ik kan het niet uit mijn eigen kracht. Ik heb een redder nodig. Jezus, red me van de zonde. Dat is het eerste. En het tweede wat hij dan doet, is staat op en hij zegt, ik geef de helft van mijn bezitting aan de armen en ik vergoed iedereen die ik iets gejat heb, geef ik viervoudig terug. Moest Zacchaeus dit van Jezus? En Zacchaeus, nu ga je doen wat ik zeg. Nu ga jij alles rechtzetten. Waarom weet ik dat het niet is omdat Jezus hem gezegd had dat hij het moest? Omdat als hij het moest, dan had hij gedaan wat de wet zei. En wat zei de wet? Lees maar met me mee. Leviticus
5. Hij moet het gestolen goed, Zacchaeus, je moet het gestolen goed, het afgeperste geld, of wat hem in bewaring is gegeven, of wat de andere verloren heeft, ook wat hij zich ook maar door mijnheid probeerde toe te eigenen, volledig vergoeden. En de eigenaar boven de hoofdsom een vijfde extra betalen. Als Zacchaeus gewoon alleen maar gedaan had wat hij moest, dan had hij de 10 euro die hij gejat had, had hij dan 12 euro van teruggegeven. Toch? Dat is 20%, 1/5 van wat hij gejat had. Hij geeft, van de 10 euro die hij gejat heeft, geeft hij de 40 terug. Wow, is dit die gierige, geldbeluste man die ten koste van anderen rijk wil worden? Hey, als hij nog steeds in zijn hart gierig was geweest en alleen maar door Jezus geaccepteerd wilde worden, ja, niet naar de hel wilde gaan, niet verloren wilde gaan, bang was voor straf, ja, dan had hij het minimale gedaan, toch? Dan had hij gezegd, oké, 10 euro en 2 euro erbovenop. Ik doe precies wat de wet zegt. Nee, hey, de wet had Zacchaeus niet veranderd. Als de wet Zacchaeus veranderd had, ja, dan was dat al gebeurd, toch? Jezus is genade. Genade is een persoon. Genade is Jezus. En Zacchaeus had niet een ontmoeting met de wet nodig, maar een ontmoeting met de weg, de waarheid en het leven. Hij had een ontmoeting nodig met genade, want genade is een persoon. En Jezus Christus is de enige die mensen kan veranderen van binnenuit. Wat de wet niet kon, van buitenaf, kan genade wel van binnenuit. En Zacchaeus geeft hier veel meer weg dan de wet van hem vroeg. Met andere woorden, hij is totaal veranderde man. Dus het eerste is, je beeld van Jezus moet veranderen. Ten tweede, je beeld van de zonde moet veranderen. Het derde is, hoe je jezelf ziet, moet veranderen. En dat is mijn laatste punt. Hoe je jezelf ziet, moet veranderen. Jezus zegt, Zacchaeus, je bent gered. Hij zegt tegen de mensen, vandaag is redding ten deel gevallen in het huis. En hier staat niet de grootste zondaar, oplichter van de stad, die, waar jullie overheen mogen lopen, die jullie mogen veroordelen en afwijzen. Hier staat een zoon van Abraham. Hier staat een kind van God. Hij herstelt Zacchaeus zijn identiteit. En later zou Jezus aan het kruis gaan voor al Zacchaeus' zonden. En Zacchaeus had zijn geloof op Jezus gesteld. En als je je geloof op Jezus stelt, dan word je rechtvaardig, zegt de Bijbel. Wanneer was Zacchaeus gered? Niet op het moment dat hij viervoudig teruggaf en de helft van zijn bezitting aan zijn armen gaf. Nee, hij werd gered op het moment dat hij zei, Heer, ik geloof in wie u bent. Toen werd hij gered. En vanuit het gered zijn, vanuit het rechtvaardig verklaard zijn, ging hij rechtvaardige dingen doen. Want je brengt voort uit wie je bent. Amen. En als jij weet en gelooft, ik ben rechtvaardig, dan komt er allemaal rechtvaardige dingen uit voort. En zo gebeurde dat ook bij Zacchaeus. Het veranderde. Weet je, en het is heel makkelijk om God te geloven op het moment dat je tot bekering komt, dat je een genade nodig hebt, dat je een redder nodig hebt. Maar gaandeweg kun je weer gaan denken dat je toch iets moet doen. Zelfrechtvaardiging. Ja, wie weet dat als je allemaal goede dingen hebt gedaan, dan voel je je beter, toch? En als je slechte dingen hebt gedaan, dan voel je je slecht. Maar als je leeft met wat je doet, dan zul je altijd wisselvallig zijn. Rechtvaardigheid is niet afhankelijk van wat je doet. Het is wie je bent door wat Jezus heeft gedaan. Het is geen gevoel, het is een positie. Dus Zacchaeus wilde die blijvende verandering houden. Dan moest hij blijven vertrouwen op Jezus. Blijven weten wie hij is, dat hij een zoon van Abraham is. En ja, zou Zacchaeus nog fouten maken? Zeker weten. Maar Jezus had gezegd, je bent een zoon van Abraham. En als Jezus zegt, je bent een kind van God. Als Jezus zegt, je bent vergeven. Als Jezus zegt, je bent rechtvaardig. Dan ben je het ook. En dan kan geen zonde of geen macht van de hel een verandering in aanbrengen. Wat Jezus zegt dat je bent, dat ben je. Amen. En daar wil ik mee afsluiten met deze boodschap. Dus dopelingen, jullie hoeven niet volmaakt te zijn om in dit bad te zijn. Te gaan. En dit bad zal jullie ook niet volmaakt maken. Jullie zijn rechtvaardig door wat Jezus heeft gedaan. En ja, jullie zullen hierna nog vallen en opstaan, maar je mag weten, de rechtvaardige valt 7 keer. Maar elke keer staat hij weer op, omdat hij nog steeds weet, ik ben rechtvaardig gemaakt door het bloed van Jezus. En we zien uit naar het geweldige werk wat Jezus gaat doen in jullie leven. De verandering die we al hebben mogen zien, die gaat door. Maar blijf vertrouwen op Jezus. Niet op jezelf en check je overtuigingen. Dus een moment tot jullie gesproken. Wat neem je mee uit deze preek? Hoe is je beeld van Jezus? Hoe is je beeld van de zonde? En hoe is je beeld van jezelf? Weet je, verandering komt niet door je eigen inspanning,
Verandering komt doordat je Jezus ziet zoals die is. Zoals je de zonde ziet zoals het werkelijk is. En als je jezelf gaat zien zoals je bent in Christus Jezus. Vader, ik wil zo bidden, Heer, een moment voor iedereen die hier zit, Heer. Heer, en we worstelen allemaal met de zonde. We willen allemaal veranderen. We willen allemaal meer lijken op Jezus, Heer. En soms kunnen we daar gefrustreerd over raken. Maar dank u wel, Heer, dat we deze morgen, Heer, een moment mogen nemen om naar Jezus te kijken. En dat we mogen weten dat Jezus, u bent genade. En u bent voor ons aan het kruis gaan voor onze zonde te sterven. En in u zijn we niet langer veroordeeld. Heer, dank u wel, Heer, voor uw genade en vergeving wat beschikbaar is. Heer, en het enige wat we moeten doen, Heer, is ons vertrouwen op u stellen, Vader. In Jezus' machtige naam. Maar misschien zijn er mensen hier en je hebt nog nooit gezegd, ik stel mijn vertrouwen op Jezus. Je hebt nog nooit, zoals Zacchaeus op een gegeven moment gezegd, Jezus, u bent mijn Heer. U bent mijn God. Misschien heb je nog nooit beseft dat Jezus Christus voor jou persoonlijk aan het kruis heeft gehangen om jouw schuld te dragen, om jou opnieuw met God te verzoenen. Dan vandaag is je moment. En er is maar één moment voor nodig. En dat is het moment dat je zegt, Jezus, ik geloof in u. Ik belijd met mijn mond dat u Heer bent. En ik geloof in mijn hart dat u uit de dood bent opgestaan en dat u leeft. Laten we allemaal even een moment onze ogen sluiten. Het is een moment tussen jou en Jezus. Deze dopelingen hebben een keuze gemaakt om hem te volgen. En vandaag wil ik ook die keuze gelegenheid geven aan ieder die hier is. Als je zegt, Remco, ik voel me aangesproken. Ik wil een moment nemen om kenbaar te maken dat ik mijn vertrouwen vanaf vandaag op Jezus ga stellen. Terwijl niemand kijkt, wil ik je vragen iets heel moedigs te doen. Om even kort je hand omhoog te steken, zodat ik weet voor wie ik ga bidden. Zijn hier mensen vandaag die zeggen, ik ga deze keuze maken? Dankjewel. Dankjewel. Zijn er meer mensen? Dankjewel. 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 Er zijn een aantal handen omhoog gaan. Heel mooi. Je mag je hand weer naar beneden doen. Willen jullie samen met mij dit gebed bidden? En alle christenen, bid met me mee. Bid maar mee. Lieve Heer Jezus. Dank u dat u voor mij aan het kruis bent gestorven. Dat u mijn zonde heeft gedragen. Ik ontvang uw vergeving. Ik ontvang uw genade. En vandaag kies ik ervoor om een nieuw leven met u te beginnen. Om mijn oude leven achter te laten. En u te blijven volgen. De rest van mijn leven. Jezus, u bent Heer. En ik geloof dat u uit de dood bent opgestaan. En dat u leeft. Kom leven in mijn hart. Van nu af aan. In Jezus' naam. Amen. Zullen we deze mensen een geweldig applaus geven? Halleluja.